Directeur Aversaat kent zijn geluk net op. De bouw van de lawaai kan weer los. Ook de gemeente Smellingeland viert een Lieds feestje. Ja, het is voor ons belangrijk om door te kunnen bouwen. We willen graag verder. En op dit moment kunnen we bouwen in de hele lawaai. En bovendien kunnen de komende aannemers ook alles nu bekijken. Dus het is voor ons heel belangrijk. In september zei de lawaai het contract met Van Noorel op om de ondernemer nevens de directie geen goed werk leveren. De ondernemer maakt gebruik van het saneerde retentierucht en sluit het terrein af. Vreed is het bouwterrein weer vrijhoen. Sindsdien is de zon gaan schijnen, letterlijk en figuurlijk. Het heeft wel lang geduurd, dat is jammer. Het was wel een eenzijdige actie van Van Noorel afgelopen vrijdag. Binnen was alles opgenomen en hij vond dat genoeg om vervolgens het retentierecht af te halen. Nou ja, dat is zijn keus. Waarom niet eerder? Want we hebben ook wel wat schade gehad. Lekkages in de tijd van de retentie. Nou ja, dat kunnen we nu allemaal snel opvangen en door met een nieuwe aannemer. Dus heel erg blij. Intussen is bouwbedrijf Talma dwaande met de bouw van de Grutte Seel. Voor de orenwerkzaamheden binnen nog 2 bedrijven in de race. We hebben 2 aannemers, Friso en Dijkstra-Drijsma, die op het vinkentouw zitten. Die kunnen we nu vragen, kom langs, kom kijken. Dan kun je berekeningen afmaken. En ik hoop dat we daarin deze maand, de komende 2-3 weken, tot een keus kunnen komen welke aannemer dan de rest gaat afbouwen. Voor eerst worden Grutte vaststellingshouden in de neetlocatie. Ik wil de witte lawaai neemt. Jong speelt het cabaretier Freek de Jonge in de tenten. Het doel is dat de nieuwe Grutte Seel op 1 december klaar is. Het hangt even op de veiligheid af. En als we dat goed kunnen afdekken, dat het veilig is om daar die voorstellingen te geven, ja, dan gaan we los op sowieso 4 december met Brigitte Kaandorp. En het Noord-Nederlands Orkest daarna ook natuurlijk en Jochem Meijer. Maar meer mooie voorstellingen trouwens.